Dit is 9 meter Frieske groen, sa uit de terp van Hegebaintenbaai op een onderzoekstafel in Utrecht. Onderzoekers uit het hele land bogen haar nieuwt over de groen om uit te vinden hoe het toch kent dat die terp zo heeg is. Maar ook hoe oud de terp is. Elke wetenschapper had zo zijn eigen onderzoek te doen. Nou, wat je hier ziet, dat zijn de lagen uit de terp van Hogebeintem. En je ziet allerlei kleuren. En de grenzen tussen die kleuren geven we nu aan met een kaartje. En alle lagen krijgen op die manier een nummer, zodat we weten uit welke lagen de terp van Hogebeintem is opgebouwd. Dus elk nummer hoort bij een bepaalde laag. En dat zijn meslagen en ophooglagen van klei, aslagen. Dus dit zijn de lagen waaruit de terp van Hogebeintem is opgebouwd. Na de bestudering van de lagen werd de groen staar gewoon uit elkaar hellen. Om te zien welke groensoorten het omgeeft, wat voor planten erop groeien en of er nog bonken of archeologisch materiaal in zit. Een groot onderzoek. Het is eigenlijk als een olievlek is het echt groter en groter geworden. We begonnen eigenlijk met 2 mensen aan tafel aan de hand van een vergunningaanvraag voor de werkzaamheden aan de toren.